Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van zaterdag 29 mei. De politie heeft 3 jongens gearresteerd op verdenking van brandstichting in de oude Renault-garage aan de Marconistraat in Goes. De brand was op 6 mei. De politie vermoedde brandstichting en deed onderzoek. Gisteren is in dat onderzoek een 14-jarige jongen uit Goes aangehouden. Vandaag kwamen daar een 15-jarige Middelburger en een 15-jarige Goesenaar bij. Ze worden alle 3 verdacht van brandstichting. Van de garage was na de brand weinig meer over. De regiocup van de KNVB gaat voor jeugdteams vanaf volgend weekend van start. Het demissionair kabinet maakte gisteren tijdens een coronapersconferentie bekend dat jeugdwedstrijden tussen teams van verschillende verenigingen weer volledig toegestaan is vanaf komende zaterdag. De regiocup wordt gespeeld in alle weekenden van juni, daarna begint de zomerstop. Bij de wedstrijden zijn toeschouwers overigens nog niet welkom. Flitspalen en trajectcontroles in Zeeland hebben de eerste 4 maanden van dit jaar ruim 26.000 overtredingen vastgelegd. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Justitieel Incassobureau. 14.500 overtredingen kwamen bij de flitspalen vandaan, waarbij vooral de flitspaal langs de N57 op Schouwen-Duiveland overuren draaide. Die flitste bijna 4000 keer. Van de 3 trajectcontroles in Zeeland scoort de Zeelandbrug het hoogst met ruim 5000 snelheidsovertredingen. Zo'n 2 jaar geleden dreigde het vrouwenputje bij Serarendskerken te verdwijnen. Maar met nieuwe bestuursleden en geld voor onderhoud is de bedevaartsplaats toen toch gered. En vandaag worden de handen weer flink uit de mouwen gestoken om de boel op te knappen. We zijn hier de palen van de houtrail aan het vervangen in het kader van NL Doet. Dus van het Oranje Fonds. We zijn met een groep vrijwilligers van een man of 15 zijn we hier heel dag bezig. Ook is er een fietsenrek gemaakt en wordt er onkruid gewied. De gemeente Goes draagt ook een steentje bij. Ons hele college doet mee aan NL Doet. We vinden het belangrijk dat mensen zich gewoon vrijwillig inzetten voor de samenleving. Dus wij vinden dat wij daar dan ook aan mee moeten doen. Zo heeft iedere vrijwilliger zijn of haar reden om te komen helpen. Het vrouwenputje is een speciaal plekje eigenlijk altijd geweest. Zowel voor mijn vader als voor mijn moeder. Ze zijn nu allebei overleden. Maar wij houden dat als kinderen toch in ere. Het is voor ons ook een speciaal plekje geworden. En als je een stukje aan het fietsen bent, dan ga je even lekker bij het water daar zitten. Gewoon lekker een momentje van bezinning. Het is een mooie plek geworden. Af en toe, eens een paar keer per jaar of zo, dan komen we hier wel even kijken. Ook de wethouder zal dat voortaan vaker doen. Ja, ik denk dat het nu weer meer op mijn netvlies staat. Dus ik zal in de fietstochtjes met ons gezin ook deze route eens pakken om hier eens te zijn. Want het is echt een plek om te zijn. En het is mooi. Hij heeft ongetwijfeld heel wat schoenen versleten tijdens zijn werk, maar nu zit het erop. Ferry de Hulsters uit Sas van Gent loopt zijn laatste ronde na 47 jaar bij de post. Dat is een hele bijzondere dag. Ik heb vanmorgen met al de collega's afscheid genomen. En dat is toch wel zeer bijzonder als je niet meer moet gaan werken. Bijzonder aan zijn pensioen is dat hiermee een einde komt aan de Hulsters als postbezorgers. Mijn opa is bij de post geweest, 40 jaar. Mijn vader, 40 jaar. Daar ben ik er zelf bij gekomen, ik zit nu 47 jaar bij. Mijn zoon, ook bij de post, 12 jaar. Samen zijn ze goed geweest voor 140 jaar postbezorging, want zijn zoon is enige tijd geleden al gestopt. De Hulsters ging elke dag met plezier naar zijn werk. Eén ding zal hij alleen niet missen. Ik heb vanmorgen gelijk mijn wekker uitgezet van op de telefoon. Die loopt normaal om 4:45 af, dus die tijd heb ik gelijk verwijderd. Bij thuiskomst werd hij nog verrast door vrienden en familie. Niet gedacht dat dat vandaag zo zou lopen. Want u kwam terug van de ronde? Ja, ik kwam thuis en alles versierd zie je wel. En ik wist niet wat ik zag, dus dat had ik helemaal niet gedacht. Heren, goedemiddag. Ik zie dat de vlag speciaal hangt vandaag. Hij hangt er 365 dagen per jaar. Keep the blue flag flying high. Football is the game. We're all together and winning is our aim. Ja, dat zit daar en daar. Nee, dat is, in het hoofd en in het hart. De herinneringen en de passie, het gevoel.
Sinds Peter de Vries uit Adenburg zo'n 25 jaar geleden voor het eerst voetbalclub Chelsea bezocht, was hij verkocht. Die heeft op het eerste gezegd, net een beetje op de wijze hoe ik ooit mijn vrouw leerde kennen. Dat zal er misschien wel strelen in dit stukje. De Vrieze is trouw supporter van de club uit Londen en bezoekt jaarlijks zo'n 15 wedstrijden. Vandaag staat Chelsea in de finale van de Champions League tegen Manchester City. De Vrieze hoopt uiteraard op winst, want... Ik ben een slechte verliezer, dat durf ik zeer zeker hier toe te geven. En dat duurt dan gewoon 3-4 dagen voordat het weer een beetje weggeëpt is. Of het gezond is, weet ik niet, maar wat doe je eraan? De maand mei gaat de boeken in als te koel en te nat vergeleken met normaal. Maar vandaag was het zonnig en waren alleen maar kleine stapelwolken en dus konden we ervan genieten door te wandelen of te fietsen of pootje baden of gewoon te genieten van de zon en het rustig aandoen. Vanavond en vannacht hebben we opklaringen, wellicht aan zee wat lage bewolking en minima tussen 8 en 12 graden. En morgen wordt het opnieuw net als vandaag zonnig en warm. Aan zee zal de temperatuur maar 13 tot 15 graden worden, maar iets verder landinwaarts wordt het toch 20 tot 22 graden. Ook de komende dagen houden we nog dit mooie weer. Het blijft vrij zonnig en het wordt geleidelijk ook wat warmer met een wind die gaat draaien naar het oosten. De temperaturen zullen vanaf dinsdag gaan oplopen naar 22 tot 23 graden en het blijft tot en met woensdag in ieder geval nog vrij zonnig en droog. Daarna komen er wel wat veranderingen met een toenemende kans op enkele buien. Tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het nieuws van de afgelopen week dat krijgt u zo meteen in Zeeland de Week.